There are only two possible ways of attaining righteousness. Er zijn maar 2 manieren waarop je rechtvaardigheid kunt ontvangen. The first is by works, De eerste is door werken, by what we do, door datgene wat wij doen. and the second is by faith. En de tweede is door het geloof. And every one of us has to make a decision, En ieder van ons moet een beslissing nemen. because you cannot combine them. Want je kunt die 2 niet combineren. It is one or the other. Het is de ene of de ander. Now, there's one epistle of the New Testament which is generally regarded as Paul's answer to legalism. Er is een brief in het Nieuwe Testament en die wordt geacht als zijnde Paulus' antwoord tegen het wetticisme. And yeah, that's right. Galatians. Dat is Galaten. And it's very interesting to read Paul's introduction to Galatians. En het is heel interessant om de introductie van Paulus te lezen wanneer hij schrijft aan de Galaten. Understanding that he's dealing with the problem of legalism. En houdt in gedachten dat hij bezig is met het probleem van wetticisme. In almost every letter of Paul, In bijna alle brieven van Paulus, he begins by thanking God for the people to whom he's writing. dan begint hij met God te danken voor de mensen aan wie hij schrijft. And he thanks God for what God has done in their lives. En hij dankt God voor datgene wat hij in hun levens gedaan heeft. But the letter to the Galatians is an exception. Maar de brief aan de Galaten is daar een uitzondering op. Paul was so disturbed by what was happening in Galatia Paulus was zo verontrust over datgene wat onder de Galaten gebeurde. that he didn't have any time to thank God for them. Dat hij geen enkele tijd nam om God te danken voor hen. He just says in verses 6 and 7, Hij zegt in vers 6 en 7... I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel, which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ. Het verbaast mij dat gij u zo schielijk van degene die u door de genade van Christus geroepen heeft, laat afbrengen tot een ander evangelie. En dat is geen evangelie. Er zijn echter sommigen die u in verwarring brengen en het evangelie van Christus willen verdraaien. You see that legalism is a perversion of the gospel of Christ. Ziet u dat wetticisme een verdraaiing is van het evangelie van Jezus Christus? Now, Paul doesn't speak about any other problems in the Galatian church. Paulus spreekt over geen enkel ander probleem in de gemeente van de Galaten. It's interesting to compare that with his introduction to the Corinthian church. Het is heel interessant om die introductie te vergelijken met zijn introductie aan de Corinthiërs. Because in the Corinthian church there was immorality. Want bij de Corinthiërs was er immoraliteit. A man was living with his father's wife. Een man die leefde samen met de vrouw van zijn vader. There was drunkenness at the Lord's table. Er was dronkenschap aan het avondmaal. And there was disputes amongst the Christians. En er was strijd onder de christenen. You would think Paul would be much more upset about that. Je denkt dat Paulus daar veel meer over verontrust zou zijn. But not so. Maar niet. He begins with a lengthy thanksgiving to God for the grace of God in the Corinthian church. Hij begint met een hele lange dankzegging aan God voor de christenen in de gemeente van Korinthe. We read in chapter 1 verse 4. We lezen dat in 1 Korinthe 1 vers 4. We'll read through verse 6. Vers 4 tot 6. I thank my God always concerning you for the grace of God which was given to you by Christ Jesus, that you were enriched in everything by him, in all utterance and all knowledge, even as the testimony of Christ was confirmed in you. Ik dank God te allen tijden over u vanwege de genade Gods die u in Christus Jezus geschonken is. Want in elk opzicht zijt gij rijk geworden in hem, in alle woord en alle kennis, gelijk het getuigenis aangaande Christus onder u bevestigd is. You see, Paul was much more upset by the legalism of the Galatians than he was by the immorality of the Corinthians. Paulus was veel meer verontrust over het wetticisme onder de Galaten dan de immoraliteit onder de Corinthiërs. Now, please don't misunderstand me. Begrijp me niet verkeerd. God does not approve of immorality. God geeft geen toestemming aan immoraliteit. But he's much more disturbed by legalism than he is by immorality. Maar hij is veel meer verontrust door wetticisme dan immoraliteit. And lots of you who would never be involved in immorality En velen van u zouden er niet aan denken om immoraliteit te plegen. are in the grip of legalism. Maar zijn wel in de greep van het wetticisme. And it's so respectable you don't understand your problem. En het is zo respectabel dat je je eigen probleem niet eens kent.